السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In eerdere preken heb ik de leringen besproken die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons heeft gebracht met betrekking tot het betuigen van dankbaarheid, evenals het persoonlijke voorbeeld dat hij in dit opzicht gaf. Vandaag zal ik vertellen hoe in dit tijdperk zijn vurige volgeling het hoogste niveau hiervan begreep en hoe hij dit bij verschillende gelegenheden en via verschillende verwijzingen heeft uiteengezet. Evenzo zal ik het hebben over zijn eigen beoefening. Hoe hij de kinderen in zijn huis hierin begeleidde en welke verwachtingen hij had van een Ahmadi. Al deze aspecten zijn leidende principes voor ons in deze tijd. Om het belang en de wijsheid uit te leggen van het dankbaar zijn voor de zegeningen van Allah de Almachtige, zegt de beloofde Messias alayhi salatu wassalam, wanneer iemand een hoge rang bereikt, wordt hij arrogant, terwijl hij juist in die periode veel goede daden kan richten en de mensheid ten goede komen. Allah de Almachtige zegt in de Heilige Koran: als jullie dankbaar zijn, zal ik jullie zeker nog meer gunsten schenken. Maar als jullie ondankbaar zijn, weet dan dat mijn straf inderdaad streng is. Als jullie dankbaar zijn, zal ik jullie zeker nog meer gunsten. Maar als jullie ondankbaar zijn, weet dan dat mijn straf inderdaad streng is. Dat wil zeggen, wanneer Allah zijn gunsten aan iemand schenkt, moet hij daarvoor dankbaarheid betonen en zich inzetten voor het welzijn van de mensheid. Maar als hij in plaats daarvan onrecht begint te begaan, dan neemt Allah die zegeningen van hem weg en straft hij hem. In één geval zegt de beloofde Messias alayhi salatu wassalam: het allerbelangrijkste is dat dankbaar te zijn jegens Allah, die ons leven, gezondheid, kracht, vrede en middelen heeft verschaft voor de verspreiding van het geloof. En in werkelijkheid is de waarheid waarlijk dat als men zou proberen deze gaven van de Almachtige God op te sommen, zou het voor ons volstrekt onmogelijk zijn om de gunsten en zegeningen van Allah te tellen. Bij een andere gelegenheid zegt de beloofde Messias alayhi salatu wassalam: moslims zouden God uiterst dankbaar moeten zijn, die hun een godsdienst heeft geschonken, die zuiver is, zowel in theorie als in de praktijk, vrij van elke vorm van corruptie, gruwel en gebrek. Als iemand nauwkeurig en diep nadenkt, zal hij ontdekken dat in werkelijkheid het alleen Allah de Almachtige is aan wie alle lof en alle deugden toebehoren, en geen enkel mens of enig ander schepsel in de ware zin van het woord werkelijk lof en bewondering verdient. Als iemand zonder bijbedoeling nadenkt, zal het hem duidelijk worden dat ieder individu die waardig wordt verklaard om geprezen te worden,
dat alleen kan verdienen als er op een bepaald moment in de tijd, toen er nog niets van bestaan of materie te vinden was, die dingen heeft geschapen. Een andere reden zou kunnen zijn dat in een tijdperk waarin niets bestond en er geen kennis was van de middelen en elementen die nodig zou zijn om iets tot bestaan te brengen, te behouden, zijn gezondheid te waarborgen en zijn leven in stand te houden. Iemand zorgde voor al deze noodzakelijke middelen. Of misschien in een tijd toen deze schepping ten prooi had kunnen vallen aan een veelheid van beproevingen, heeft iemand er medelijden mee gehad en het beschermd. Verder zou nog iemand lof verdienen als hij bijvoorbeeld de inspanning van iemand die werkt voor verspilling behoedde en de rechten volledig toekent aan degenen die zoeken, hoewel het blijkbaar het nakomen van de rechten van een arbeider niets meer is dan een rechtvaardige beloning. Kan zo iemand als een weldoener worden beschouwd die ook de rechten van anderen volledig nakomt? Dit zijn de verschillende deugden en tenzij deze eigenschappen aanwezig zijn en iemand dan anderen helpt, kan hij niet werkelijk lof verdienen. Hij zei, dit zijn eigenschappen van de hoogste orde die iemand lof en waardering kunnen opleveren. Denk er nu eens over na en besef dat in werkelijkheid alleen Allah de Almachtige werkelijk al deze eigenschappen verdient. Hij stelt dat alleen Allah de Almachtige deze 3 tot 4 eigenschappen verdient die ik heb genoemd. Hij alleen bezit deze eigenschappen in hun volmaaktheid. Er is geen ander wezen in wie deze eigenschappen te vinden zijn. Er is geen ander wezen dat deze eigenschappen bezit. Vervolgens bevestigt hij de aandacht op het betuigen van dankbaarheid aan Allah voor de heropleving van de islam en de oprichting van de Ahmadiyya-beweging. Zegt de beloofde Messias, o wijzen, verwonder u er niet over dat God de Almachtige een hemels licht heeft neergezonden in deze tijd van nood en in deze dagen van intense duisternis, waarbij hij een dienaar heeft aangewezen ten behoeve van het algemeen welzijn en hem de wereld in heeft gezonden, met als doel het aantonen van de suprematie van de boodschap van de islam, het licht van de mensheid, de heilige profeet sallam, te bevorderen en om de moslims te helpen en hun innerlijke toestand te zuiveren. Integendeel, verbazing zou op zijn plaats zijn geweest indien God, die de verdediger is van het geloof van de islam en die had beloofd dat hij er voor altijd de beschermer en de leer van de Koran zou blijven en nooit zou toestaan dat deze koud, levenloos of lichtloos zou worden, zou hebben gewezen bij het zien van deze duisternis terwijl hij toekeek hoe er wel aan binnenuit als van buitenaf kwaad werd aangericht, terwijl hij zijn belofte vergat, die hij zo nadrukkelijk had bevestigd in zijn heilige woord. De zegen die Allah de Almachtige heeft neergezonden in overeenstemming met zijn belofte, en er is niets verrassends aan. Het zou pas verbazingwekkend zijn geweest als Allah de Almachtige zijn belofte niet had nagekomen en de neergang van de islam was voortgeduurd. Hij zegt verder, ik zeg het nogmaals, als er reden tot verbazing zou zijn, dan zou dat zijn dat de duidelijke en expliciete profetie van de heilige boodschapper, vrede zij met hem, niet in vervulling zou gaan, waarin was verklaard dat God de Almachtige zou doorgaan met het aanstellen van een dienaar van zulk verheven kaliber. Aan het begin van elke eeuw die zijn religie nieuw leven zou inblazen. Dit is dus geen reden tot verbazing. Integendeel, het is een gelegenheid om duizenden en nog eens duizenden keren dank te betuigen. En het is een tijd om het eigen geloof en de eigen overtuiging te versterken. En zo zien we dat er tot de komst van de beloofde Messias al-Islam er aan het begin van elke eeuw Mujaddids verschenen onder verschillende volkeren en Allah de Almachtige zond hem vervolgens als de Mujaddid voor het laatste millennium, waarbij hij hem de status verleende van de beloofde Messias en Mahdi.
Hij vervolgt: het is een gelegenheid om duizenden en nog eens duizenden keren dank te betuigen en het is een tijd om het eigen geloof en de eigen overtuiging te versterken. Dat God de Almachtige door zijn genade en barmhartigheid zijn belofte heeft vervuld en geen minuut vertraging toestond in de profetie van zijn boodschapper. Hij heeft niet alleen deze profetie vervuld, maar heeft ook de deur geopend naar duizenden profetieën en wonderen in de toekomst. Met de komst van de beloofde Messia al-Islam heeft Allah de Almachtige vele andere profetieën vervuld. Hij zegt: als jullie geloof bezitten, wees dan dankbaar en verricht dankbare knielingen, want jullie zijn in het tijdperk tegengekomen waarop jullie edele voorvaderen vol verwachting zijn heengegaan en in wiens intense verlangen ontelbare zielen dit leven hebben verlaten. Islamitische geleerden en heiligen van weleer bleven wachten op de komst van de beloofde Messia al-Islam, maar ze waren niet in staat om zijn komst mee te maken. Hij zegt dat jullie het geluk hebben dat jullie getuigen zijn geweest van dat tijdperk. Wees dus dankbaar jegens God de Almachtige. Het ligt nu in jouw handen om het te waarderen of niet, en er al dan niet van te profiteren. Ik zal het keer op keer verkondigen, de verklaring waarvan ik niet kan afzien, dat ik juist degene ben die op het vastgestelde tijdstip is gezonden voor de hervorming van de mensheid. Allah de Almachtige heeft die belofte in mij vervuld, opdat het geloof opnieuw stevig in de harten zou worden geworteld. Als degenen die zich tegen hem verzetten en de moslims die hem niet aanvaarden dit zouden begrijpen, en terwijl ze hun dankbaarheid betuigen aan Allah de Almachtige, die door hem gezonden zouden aanvaarden en zich zouden verenigen in de band van eenheid, zodat zij gered mogen worden van de moeilijkheden waarmee moslims vandaag de dag te maken hebben. In een toespraak tot een zoeker naar de wijsheid zei de beloofde Messia al-Islam: wees God dankbaar dat hij ons hulp is gekomen precies op het moment dat we nodig hadden en deze bedeling heeft ingesteld. Daarom is het je plicht deze zegen die je is geschonken niet te verspillen en beschouw deze met eerbied, waardeer de hulp en bijstand die jullie is gegeven. Houd goed in gedachten dat zonder de steun van God en tenzij hij iemand in staat stelt te spreken, kan niemand enige kwestie met volle kracht op de juiste manier uiteenzetten. Zonder dit kan een mens gewoonweg niet de juiste argumenten vinden. Alleen wanneer Allahs hulp aanwezig is, worden de argumenten geschonken en niet in staat is om op een effecte manier te spreken. Het is ook te danken aan de bijzondere genade van God dat door een dergelijke manier van uiteenzetting die mens die het vermogen tot goedheid in zich hebben, de spreker kunnen herkennen met de kracht en sterkte van God, vervuld van de Heilige Geest. Het is een gunst van Allah dat mensen in staat zijn degene te herkennen die door Allah is gezonden. Daarom is het een grootste gunst van Allah de Almachtige aan jullie dat Hij jullie dit vermogen heeft geschonken en ogen heeft gegeven waarmee jullie de waarheid kunnen herkennen. Tegen een zoeker naar de waarheid zei hij: je bent op zoek naar de waarheid, dus dank Allah dat Hij je dit inzicht heeft geschonken. Er zijn veel mensen die zichzelf grote geleerden beschouwen, maar die zelf geen inzicht bezitten. Hun verzet blijft toenemen, maar jij moet dankbaar zijn dat Allah jou inzicht heeft geschonken. Dit zijn zeer grote gunsten van Allah. Hij zegt: als hij jullie niet op deze manier had gezegend, net zoals anderen gehuld zijn in sluiers en scheldwoorden slingeren, zou ook jij tot hen hebben behoord. Dus degenen die het hebben aanvaard zijn de gelukkigen. Het is de pure genade van God die jullie hierheen heeft gebracht. Vervolgens gaf hij het volgende voorbeeld. Kijk bijvoorbeeld eens naar Mia Abdul Haq. Als de genade van God hem niet te hulp was gekomen, hoe had hij dan deze luxueuze leven kunnen achterlaten? Die hier genoemde Mia Abdul Haq was Munshi Abdul Haq, een inwoner van Qasur. In die tijd was hij een student die studeerde voor zijn BA. Terwijl hij moslim was, was hij 3 jaar voordat deze uitspraak werd gedaan christen geworden. Na het lezen van Al-Hakam en enkele geschriften van de beloofde Messia al-Islam schreef hij een brief aan de beloofde Messia al-Islam, waarin hij aangaf dat hij
de waarheid en de geloofwaardigheid van de islam in de praktijk wilde zien. Hij zei dat hij niets dergelijks in de islam had gevonden en daarom wilde hij het in de praktijk aangetoond zien. De beloofde Messias islam schreef hem terug en gaf hem de opdracht om naar Qadian te komen en daar ten minste 2 maanden te blijven. Daarop vertrok hij naar Darul Aman en kwam hij daar aan in 1901. Vervolgens verbleef hij in het gezelschap van de beloofde Messias islam, met name toen er verschillende adviseurs om hem heen waren verzameld. Hij arriveerde op een moment dat toen hij had besloten daarheen te gaan, verschillende mensen hem hadden aangeraden niet naar Qadian te gaan. Ze probeerden hem zelfs te weerhouden van zijn reis. Een van hen ging zelfs zo ver dat hij hem uitschold, ondanks het feit dat het gebruik van grof taalgebruik in zijn religie verboden is en over het algemeen in strijd is met beleefdheid en goede manieren. Zelfs ondanks al deze dingen zegevierde de genade van God en trok hem daarheen. De middelen van het kwaad stonden hem simpelweg niet ter beschikking, anders als hij op dat moment getrouwd was geweest. De beloofde Messias al-Islam zegt dat er moeilijkheden zouden kunnen ontstaan vanwege zijn huwelijk. Als hij getrouwd was geweest, zou hij wellicht met een beproeving te maken hebben gekregen. Maar God beschermde hem op alle mogelijke manieren. De genade van God ontstaat niet plotseling als iets nieuws. Dat wil zeggen, het is de genade van Allah die hij schenkt aan wie hij ook maar begunstigt. Het is niets nieuws. Integendeel, wanneer Allah de genade aan iemand schenkt, beschermt hij die persoon op alle mogelijke manieren. Denk niet dat alleen omdat we moslims zijn alles gered is. De islam is een zeer grote zegen. Waardeer die en wees er dankbaar voor. Er schuilt een filosofie in die niet louter door het uitspreken van woorden kan worden bereikt. Jezelf simpelweg een moslim noemen is niet voldoende. Men moet ook de leerstelling, handelingen en principes volgen die de islam vereist. Als blijkt van de dankbaarheid voor degenen die oprecht en liefde voor de Ahmadiyya-beweging betonen. De beloofde Messias al-Islam zegt: op dit moment kan ik niet verder gaan zonder te vermelden en mijn dankbaarheid te betuigen voor het feit dat de genade en overvloed van de Almachtige God mij niet in de steek hebben gelaten. Degenen die de band van broederschap met mij smeden toetreden tot deze beweging, die God de Almachtige met zijn eigen hand heeft gesticht, worden op prachtige wijze getooid met de kleuren van liefde en trouw. Het was niet door enige inspanning van mijn kant, maar uit zijn eigen bijzondere gunst dat God de Almachtige mij deze zielen heeft geschonken, die gevuld zijn met oprechtheid. Hij zegt dit ter lof van de oprechte mensen die zich bij de Ahmadiyya hebben aangesloten. Dat het zielen zijn die overvloeien van oprechtheid en die tot hem zijn overgekomen onder deze oprechte mensen die zich bij de Ahmadiyya hebben aangesloten. Wordt mijn hart in de eerste plaats bewogen om een van mijn geestelijke broeders te noemen wiens naam net als licht van zijn oprechtheid Nuruddin is. Ik heb altijd met verlangen gekeken naar enkele van zijn religieuze diensten die hij verricht ter wille van het verheffen van het woord van de islam door geld uit zijn rechtmatige inkomsten te besteden, in de hoop dat ik ook in staat zou zijn om dergelijke diensten te verrichten. Hoewel hij zelf al zoveel deed voor de zaak van de islam, zegt hij dat toen hij de offers zag van Hazrat Maulvi Nuruddin Rezitala Anhu, voelde hij een diep verlangen in de hoop dat hij zulke financiële bijdragen zou kunnen leveren. Telkens wanneer ik nadenk over de vurigheid in zijn hart voor de ondersteuning van het geloof, verschijnt er een beeld van de goddelijke kracht voor mijn ogen, dat laat zien hoe hij zijn dienaren tot zich trekt met al zijn rijkdom, al zijn kracht en al de middelen die hem ter beschikking staan. Staat hij altijd klaar om Allah en zijn boodschapper te gehoorzamen. Hier spreekt de beloofde Messias al-Islam over Hazrat Khalifatul Masih, de eerste Rezitala Anhu. Ik weet uit ervaring en niet louter op basis van goede indruk dat hij niet zou aarzelen om niet alleen zijn rijkdom voor mijn zaak te opofferen, maar zelfs zijn leven en eer. Als ik hem toestemming had gegeven, zou hij alles voor deze zaak hebben opgeofferd en het recht op fysieke gezelschap en voortdurende omgang met mij vervullen. Net zoals hij het recht op geestelijk gezelschap heeft vervuld, hij zou voor altijd bij mij zijn gebleven
Toen deze woorden werden geschreven, was het rond 1890, tegen het einde van de jaren 1890, in het boek Fateh Islam. Later liet Hazrat Maulvi Hakim Nuruddin Rizala Anho achter en trad in dienst van de beloofde Messia al-Islam en bleef bij hem. Hij noemde de fysieke en spirituele gunsten van Allah de Almachtige onder zijn eigenschap van de genade, zegt de beloofde Messia al-Islam, onuitputtelijk lof en aanbidding komen toe aan de machtige Heer, die zijn grote macht heeft getoond, door alle zielen en lichamen te scheppen door zijn bevel en besluit, zonder enige reeds bestaande materie of substantie, en de zeden van alle edele profeten die perfectioneren, zonder tussenkomst van een leraar of mentor. Dat wil zeggen, de profeten die Allah zendt, worden ook door hem onderwezen, door hem opgeleid en ontvangen zijn geboden. Hij zegt, heilig is Allah de genadige en de barmhartige, die ons arme stervelingen zonder enige verdienste van onszelf alles wat we nodig hadden, zonder dat we het verdienen, voor ons lichamelijk levensonderhoud, stelde hij de zon, de maan, de wolken en de winden aan. En om aan onze geestelijke behoeften te voldoen, heeft hij de Torah, de evangeliën, de Koran en alle andere hemelse boeken op de gepaste tijd. Vervolgens bad hij ontelbare dankzij u, Allah, voor het leiden van ons naar het rechte pad dat naar u leidt, en voor het redden van ons van dwaling in gedachten en redeneringen. Door uw heilige boeken neer te zenden, wij roepen zegeningen af over de leider der profeten, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, op zijn nageslacht en op zijn metgezellen. Door hem leidde God een hele wereld die de weg kwijt was naar het juiste pad. Hij was de leraar en de weldoener die verdwaalde mensen terugleidde naar het juiste pad. De welwillende en barmhartige die de mensheid bevrijdde van shirk, afgoderij, en met andere woorden, en de vloek van afgoden. Het licht en de verspreider van het licht, die de wereld verlichtte met het licht van Tawhid, de eenheid van God. De genezer en arts, die zieke harten in staat stelden het pad van rechtschappenheid te bewandelen. De edele wonderdoener, die de doden tot leven wekte met het levenselixer. Dat wil zeggen, degenen die geestelijk dood waren. De barmhartige en medelevende die pijn en verdriet heeft doorstaan voor zijn umma. Zijn gemeenschap raakte in verval en omwille daarvan werd de beloofde Messia al-Islam in die tijd gezonden en droeg hij daarvoor grote smart. De dappere en moedige die ons uit de klauwen van de dood redde. Allah zond eerst de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor de hervorming van de wereld en stuurde vervolgens zijn ware dienaar. Hij zegt over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de dappere en moedige die ons uit de klauwen van de dood heeft gered. Allah zond eerst de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor de hervorming van de wereld en stuurde vervolgens zijn ware dienaar. Hij zegt over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de dappere en moedige die ons uit de klauwen van de dood heeft gered. De nederige en onbaatzuchtige die zijn hoofd boog voor zijn Heer in volledige onderwerping, dat wil zeggen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, en zijn eigen ik volledig teniet deed. De volmaakte gelovige in de eenheid van God, de oceaan van kennis, die door niets werd overweldigd behalve door de majesteit van God en alles naast hem als waardeloos beschouwde. En het wonder van goddelijke macht die ondanks dat hij ongeletterd was, iedereen overtrof wat betreft goddelijke kennis en alle volkeren duidelijk maakte welke dwalingen en fouten hen teisterden. Dit is een beschrijving van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De beloofde Messia alaihi salam gaf eerst voorbeelden uit de Torah en het evangelie voor de mensen die geleid waren door die geschriften. Maar toen de verdovenheid zich vervolgens over de hele wereld verspreidde, was het de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die Allah de Almachtige zond en door wie hij de mensen terugbracht naar hun schepper. De beloofde Messia alaihi salam smeekt vervolgens, o Heer van alle werelden,
Het gaat mijn vermogen te boven om uw dankbaarheid te betuigen voor al uw gunsten. U bent de meest barmhartige en meest medelevende en de zegeningen die u mij hebt geschonken en zijn ontelbaar. Vergeef mijn zonden, opdat ik niet ten onder ga. Vul mijn hart met oprechte liefde voor u, opdat ik het leven mogen ontvangen. Verdoezel mijn fouten en sta mij toe daden te verrichten die u behagen. Ik zoek toevlucht bij uw edele gelaat, opdat uw straf mij niet treft. Wees mij genadig en red mij van de rampen van deze wereld en het hiernamaals, want alle genade en mededogen liggen in uw hand. Amin. En nogmaals amin. Vervolgens schrijft de beloofde Messie al-Islam dat 1000-maal dank is verschuldigd aan die genadeheer, die ons een godsdienst heeft geschonken die zo'n middel biedt om God te kennen en Hem te vrezen, zoals nog nooit is waargenomen in enig ander tijdperk of op enig ander moment. En duizenden en nog eens duizenden zegeningen mogen rusten op de zondeloze profeet, sallallahu alayhi wasallam, door wie wij tot deze heilige godsdienst zijn toegelaten. En mogen er duizenden barmhartigheden rusten op de metgezellen van de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, die deze tuin met hun bloed hebben bewaterd toen zij de beloofde Messie al-Islam op een bepaald moment dat zij die in Gods ogen waarachtig en rechtvaardig zijn, hebben altijd leed moeten verdragen door toedoen en door de woorden van de ontwetenden. Zij die rechtvaardig en oprecht zijn in de ogen van Allah de Almachtige, die werkelijk aan hun geloof zijn gehecht, die trouw zijn aan Allah de Almachtige, zij lijden onder de handen en de tongen van de ontwetenden. Net zoals ook de Ahmadis lijden op verschillende plaatsen in deze tijd, aangezien van de eeuwige gewoonte van Allah is dat het zo zou zijn. Daarom, als ook wij enig leed moeten verdragen, het zij van onze eigen mensen, het zij van vreemden, dan moeten we dankbaar zijn en ons verheugen dat we tenminste waardig zijn gebleken in de ogen van die ware geliefde, om op zijn pad te mogen leiden. Als ons leed wordt aangedaan op het pad van Allah, de Almachtige, dan is het ook dit ons geluk. En we moeten ons verheugen en Allah danken, want het zijn alleen degenen die Allah de Almachtige lief heeft, die op zijn weg leiden, moeten verdragen en vervolgd worden. Het is op deze manier verdragen van lijden is dan ook inderdaad onze grootste eer. Maar als we naar de andere kant kijken, dat bepaalde vijanden van het geloof door hun verzinsel niet alleen genoegen nemen met het veroorzaken van leed bij ons, maar ook onnadenkende en onwetende mensen in verwarring brengen, dan beschouwen wij het in zo'n geval als onze plicht om deze onwetende mensen zo goed mogelijk te beschermen tegen onrust. Dat wil zeggen, we moeten hen ook de werkelijkheid uitleggen en alle kwaad aan het licht brengen. Dat deze vijanden begaan om mensen schade te berokkenen. Mensen beschermen tegen onrust betekent niet dat we zelf deze grove taal moeten gaan gebruiken als onze tegenstanders en ons te verlagen tot slechte manieren. Integendeel, we moeten binnen de grenzen van de islamitische leer blijven, moeten we hun valse propaganda en lasterlijke beschuldigingen weerleggen. Dit is iets wat ook al onze predikers in gedachten moeten houden. Soms zeggen wij in reactie op de bezwaren van critici, zeggen we zelf dingen van die aard, dat ze de tegenstanders een aanleiding geven om onze morele normen in twijfel te trekken. Onze moraal moet van zeer hoog niveau zijn, we moeten inderdaad de waarheid spreken, maar daarbij moeten we binnen de grenzen van goed en moreel gedrag blijven. We mogen niet dezelfde taal gebruiken als zij. De beloofde Messie al-Islam zegt, deze nederige dienaar kon onvoldoende dank betuigen voor de gunsten van Allah de Almachtige, dat op dit moment dat ik ook ongelovige word verklaard, terwijl vanuit alle windstreken de stemmen van de geestelijke van deze tijd opklinken, die zeggen, je bent geen gelovige. Er komt van Allah, glorieus is zijn majesteit, deze oproep. Zeg, mijn beloven en ik ben de eerste van de gelovigen. Aan de ene kant zeggen de geestelijke, verwijder deze man op de een of andere manier, en aan de andere kant komt de openbaring. Zij wachten in de verwachting dat er ongelukken over jullie zullen komen, maar in plaats daarvan zal hen een slechte wending van het lot overkomen. Zij wachten in de verwachting dat er ongelukken over jullie zullen komen, maar in plaats daarvan zal hen een slechte wending van het lot overkomen. Uiteindelijk is dit inderdaad het resultaat dat zich zal voltrekken.
als God het wil. Aan de ene kant streven ze ernaar deze man volkomen te schande te maken en te vernederen. En aan de andere kant belooft God wie jou in discreet wil brengen. Allah is jouw beloning. Allah zal jou je majesteit schenken. Wie jou in discreet wil brengen, die zal ik in discreet brengen. Aan de ene kant schrijven de geestelijken het ene edict na de andere, waarin ze verklaren dat het geloven in en het volgen van deze man iemand tot een ongelovige maakt, terwijl aan de andere kant Allah de Almachtige herhaaldelijk zijn openbaring benadrukt. Zeg, als jullie van Allah houden, volg mij dan. Allah zal van jullie houden. Allah de Almachtige had dit ook tegen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam gezegd. En wat het volgen van hem betreft, heeft Allah de Almachtige hetzelfde gezegd tegen zijn ware dienaar, want hij alleen is de ware, vurige liefhebber van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. En hem aanvaarden betekent volmaakte gehoorzaamheid betonen aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Aangezien hij de volmaakte en gehoorzame dienaar van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam is. Kortom, al deze geestelijke strijden tegen Allah de Almachtige zelf, laten we nu eens zien aan wie de overwinning toekomt. Door de genade van Allah de Almachtige maakt de gemeenschap geleidelijk vooruitgang. De manier waarop de gemeenschap groeit, is voor deze mensen antwoord genoeg. Hadden zij maar enig inzicht om te zien en enig gevoel van schaamte. De beloofde Messias islam zegt: op dit moment kan ik het niet alleen laten zien om deze dank uit te spreken, dat net zoals Allah de Almachtige ter ondersteuning van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de ongelovigen ter verantwoording heeft geroepen door middel van zijn openbaring en verklaarde dat mijn profeet zich op zo'n verheven niveau gedraagt dat jullie niet in staat zijn om maar één fout of tekortkoming aan te wijzen in zijn afgelopen 40 levensjaren. Ook al leefde hij 40 jaar lang dag en nacht onder jullie. Nog hebt gij de macht om ook maar een greintje fout te vinden in zijn edele familie, die één familie is van adel, zuiverheid, soevereiniteit en voortreffelijkheid. Denk dan eens na. Iemand die behoort tot zo'n verheven, zo'n zuivere, zo'n nobele familie en wiens 40 levensjaren die zich voor jullie ogen heeft afgespeeld, getuigen dat verzinsels en leugens niet zijn weg zijn, dan gezien deze voortreffelijke eigenschappen, terwijl hij ook hemelse tekenen vertoont, wanneer de steun van Allah de Almachtige duidelijk bij hem is en wanneer hij een leer heeft gebracht, waartegen jullie eigen overtuigingen volkomen, smerig, onzuiver en doordringt van polytheïsme. Na dit alles, welke twijfel blijft er dan nog in jullie gedachten bestaan over de waarachtigheid van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam? Vervolgens, wat betreft de beantwoorden van de tegenstanders van islam, dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam die ware en authentieke profeet is, die van Allah de Almachtige kwam en verschafte de middelen voor de wereld en om zich te verenigen met Allah de Almachtige. De beloofde Messias islam verwijst naar zichzelf en hij zegt: op precies dezelfde manier heeft Allah de Almachtige mijn tegenstanders en ontkenners ter verantwoording geroepen, want ook ik ben de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Ook aan mij heeft Allah de Almachtige precies dezelfde belofte gedaan. Zo citeert hij uit Brahim Ahmadiyya en hij zegt: daarin staat een openbaring over mij. Er zijn nu 20 jaar verstreken sinds de publicatie ervan en dit is die openbaring. Ik heb inderdaad al eerder een heel leven onder jullie geleefd. Zullen jullie het dan nog niet begrijpen? Dat wil zeggen, zeg tegen de tegenstanders: ik heb 40 jaar onder jullie geleefd en gedurende deze lange periode hebben jullie mij gadegeslagen en mijn werk is nooit verzonnen of vals geweest en God heeft mij behoed voor een leven van onreinheid. Dan is iemand die gedurende zo'n lange periode, dat wil zeggen 40 jaar, beschermd is gebleven tegen elke vorm van verzonnen verhalen, kwaadwilligheid, bedrog en booshartigheid, en die nooit ook maar één keer een leugen heeft verteld aan wie dan ook van Gods schepping. Hoe is het dan mogelijk dat in tegenstelling tot zijn levenslange gewoonte, zou hij nu dan een leugen tegen Allah de Almachtige moeten verzinnen? Ik heb eerder al vele aspecten van zijn karakter beschreven en daaruit is duidelijk geworden dat zelfs zijn tegenstanders hem prezen en zeiden dat hij nooit loog en nooit op die manier gedroeg.
Dit zijn dus uitingen van dankbaarheid waarin de beloofde Messias alayhi salam zijn dankbaarheid heeft betuigd voor de zegening van Allah de Almachtige en waarin hij ook zijn dankbaarheid heeft betuigd aan zijn helpers en aanhangers. Dan, naast deze zaken, heeft hij er ook naar gestreefd om kinderen het belang van dankbaarheid bij te brengen. Wat betreft de manier waarop hij dit huis in praktijk bracht, wordt in overleving vermeld dat de beloofde Messias alayhi salam ooit de kinderen thuis een verhaal vertelde dat Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu had opgeschreven om te worden gepubliceerd in de krant Al-Hakam en het luidde als volgt: er was eens een kale man en een blinde man. Een engel van God die de gedaante van een mens had aangenomen kwam naar de kale man toe en vroeg hem: wat wens je? De kale man zei: laat er haar op mijn hoofd groeien en laat mijn rijkdom en welvaart verweven. Toen streek de engel met zijn hand over het hoofd van de kale man en door Gods kracht schoot er haar op zijn hoofd en hij kreeg ook rijkdom en dienaren. Toen kwam de engel naar de blinde man en vroeg hem: wat wens je? De blinde man zei: laat mijn ogen het licht zien, zodat ik niet meer rond hoef te gaan om mijn broodkruimels te bedelen. En geef mij geld, zodat ik van niemand afhankelijk hoef te zijn. De engel legde zijn hoofd op zijn ogen en zijn ogen werden geopend en ook kreeg hij rijkdom en welvaart. Toen op het bevel van Allah de Almachtige de engel kwam om de blinde man en kale man op de proef te stellen, vermomd als een bedelaar. En toen hij naar de kale man ging, deed hij hem een verzoek. De kale man antwoordde hem hard en onbeleefd, snauwde hem af en zei: ga weg, er zijn genoeg bedelaars zoals jij die rondzwerven. De engel streek met zijn hand over zijn hoofd en de kale man werd weer kaal en al zijn bezittingen en rijkdom werden hem ontnomen en werd hij terug opnieuw gebracht tot dezelfde armoedige toestand als voorheen. Toen kwam diezelfde engel vermomd als bedelaar naar de blinde man toe, die zeer rijk was geworden en zijn gezichtsvermogen had teruggekregen, en deed zijn verzoek. De blinde man zei: het is Allah de Almachtige alleen die dit alles heeft gegeven, het is zijn rijkdom, neem het maar. Daarop schonk Allah de Almachtige de blinde man nog meer rijkdom en welvaart. De beloofde Messias alayhi salam zei toen: dus mijn lieve kinderen, jullie moeten ook niet vergeten dankbaar te zijn voor de zegeningen die Allah de Almachtige jullie heeft gegeven, ze te koesteren en nooit iemand te berispen die jullie om iets vraagt. Liefdadigheid is een goede zaak en men moet geven aan degene die enorm erover vraagt. Dit behaagt God en hij vergroot zijn zegen des te meer, hoewel dit is ontleend aan een uitgebreide hadith waarin 3 soorten mensen worden genoemd. Heeft hij het voor de kinderen ingekort en thuis in de vorm van dit verhaal verteld. Toen de Ramadan in de winter viel, gaf de beloofde Messias alayhi salam op mooie en subtiele manier uitdrukking aan zijn gevoelens van dankbaarheid. Zo schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu anhu dat Maulvi Sher Ali Sahib hem vertelde dat de beloofde Messias alayhi salam eens zei dat dit een gunst is van Allah de Almachtige, dat hij ons heeft doen opstaan in een tijd waarin de Ramadan in de winter valt, zodat het vasten geen grote lichamelijke ontberingen veroorzaakt en we ons werk zelfs tijdens de Ramadan met gemak kunnen voortzetten. Maulvi Sahib zei altijd dat in die tijd de Ramadan in december viel en hij merkte nederig op dat hij de almanak uit de periode had geraadpleegd. Dit is mijn eigen observatie. Misschien is het Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu anhu die zegt dat hij de kalender van die tijd heeft bestudeerd en volgens die kalender de beloofde Messias alayhi salam zijn aanspraak maakte op het zijn van de Messias in 1891 en in 1891 begon de maand Ramadan op 11 april. Dit was als het ware het begin van de overgang van de maand Ramadan in het winterseizoen. Zo begon in 1892 de maand Ramadan op 31 maart, in 1893 op 20 maart en daarna viel de maand Ramadan elk jaar steeds meer in de wintermaanden. En toen de beloofde Messias alayhi salam in 1908 overleed, begon de maand Ramadan dat jaar op 1 oktober. Zo viel als het ware de gehele periode van de beloofde Messias alayhi salam, de maand Ramadan, in deze winterlijke omstandigheden, dat de vastdagen van de Ramadan in het winterseizoen bleven vallen en dit was een gunst van Allah de Almachtige.
tot stand gebracht krachtens zijn algemene beschikking en besluit dat het scherpzinnige karakter van de beloofde Messia al-Islam erkennende als een zegen van God en die gevoelens van dankbaarheid in hem opwekte. De beloofde Messia al-Islam sprak ook vaak zijn dank uit over het feit dat de mensheid baat had bij iemands werk. Zo sprak de beloofde Messia al-Islam wanneer hij het had over goede daden die het welzijn van de mensheid dienden. Verwees de beloofde Messia al-Islam ooit naar de uitoefening van de geneeskunde in verband met Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin Sahib Raziyallahu anhu. De behandeling en genezing van zieken is groot van nut. De beloofde Messia al-Islam had daar grote waardering voor. Op een keer toen Hazrat Maulvi Sahib Raziyallahu anhu thuis kwam en bleef de beloofde Messia al-Islam lange tijd herhalen: alle lof komt Allah toe, alle lof komt Allah toe, gedurende een lange tijd, en zei dat Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin Sahib Raziyallahu anhu zelf van de zegening van Allah de Almachtige. Want dankzij hem kregen veel arme mensen behandeling. Het waren anderen die werden behandeld, maar het was de beloofde Messia al-Islam die dank betuigde dat er een dienst aan de mensheid werd bewezen en was dankbaar voor het feit dat deze mensen er baat bij hadden. Dit was ook zijn mededogen voor de mensheid, dat hij zelfs dankbaarheid betuigde aan degenen die het lijden van mensen wegnam en ook dank betuigde aan Allah de Almachtige voor het hebben voorgeregeld van de middelen om hun lijden weg te nemen. Als God het wil, zal ik in de toekomst meer over dit onderwerp vertellen. Op dit moment wil ik enkele van onze overleden leden noemen en na het gebed zal ik ook hun begrafenisgebeden bij afwezigheid leiden. De eerste die ik wil noemen is Hafiz Shahbaz Ahmad Sahib, een zendeling van de gemeenschap die werkzaam was in Ivoorkust, die op 18 juli is overleden aan een hartstilstand op 31-jarige leeftijd. Voorwaar, wij behoren aan Allah toe en tot hem zullen wij terugkeren. Bij de genade van Allah de Almachtige, hij was een moesie. Tot degene die hij achterlaat behoren zijn vrouw en 1 dochter. In 2008 leerde hij de heilige Koran uit het hoofd na het afstuderen van hem aan Jamia. In 2019 behaalde hij een 1-jarig diploma in de Franstaal aan de Nummel Universiteit, waarna hij een masterdiploma in Frans behaalde. Vervolgens werd hij uitgezonden naar Ivoorkust. De overledene was een man met een uiterst sociaal, gastvrij en opgewekt karakter, toegewijd aan het kalifaat en een oprechte dienaar van de gemeenschap, die de verantwoordelijkheden van zijn levenslange toewijding op voortreffelijke wijze vervulde. Al geruime tijd gaf hij online les in de heilige Koran, met de juiste uitspraak en recitatieregels in het Urdu en het Perzisch. Degenen die over hem schrijven zeggen dat het meest opvallende kenmerk van de overledene zijn respect en geduld was. Hij was nooit een last voor iemand. Hij had een grote passie voor het prediken en hield soms zelf predikbijeenkomsten bij hem thuis. En hij onderhield uitstekende relaties met hoogwaardigheidsbekleders en het stadsbestuur. Hij zocht voortdurend naar verschillende manieren om de leden van de gemeenschap op te leiden. Hij liet nooit enige afstand ontstaan tussen zichzelf en de Afrikaanse bevolking. In zijn regio voerde hij ook bouwprojecten uit op voor de gemeenschap. Met grote toewijding en hard werk verrichtte hij goede werken en liet hij op verschillende plaatsen moskeeën bouwen. Zijn vrouw Sabika Sahba zegt dat hij een goede, vrome en zeer verantwoordelijke missionaris, echtgenoot en vader was. Iets wat hij altijd zei was: bid voor mij dat Allah de Almachtige mij in staat stelt om de Jamaat van grote dienst te zijn. Hij had een groot verlangen om iets belangrijks te doen voor de Jamaat. Hij hechtte veel waarde aan de fondsen van de Jamaat. Hij was vervuld van geduld en vraagzaamheid. Welke tegenslag of welk verdriet hij ook ondervond, hij liet de gevolgen daarvan nooit merken. Er was geen spoor van woede in hem te bespeuren. Hij was altijd glim en opgewekt. Hij sprak zacht en legde zaken liefdevol uit. Noman Kadir Sahib, die missionaris is, Hafiz Sahib een persoon met een gezond beoordelingsvermogen was. Telkens wanneer hij werd geraadpleegd over een kwestie binnen de Jamaat, gaf hij advies met zo'n opmerkelijke intelligentie dat een kwestie die moeilijk leek, met gemak werd opgelost. Allah de Almachtige had hem al in zijn jeugd grote bekwaamheid geschonken. Echter Shamul Haq Sahib, een missionaris, schrijft dat hij, afgezien van zijn relatie met de missionarissen, hij ook een zeer hechte band had met de plaatselijke missionarissen, met zijn buren, met zijn Jamaatleden en met
met veel mensen die tijdens dit bijeenkomsten werd vermeld. Hij hield anderen stiltjes in moeilijke tijden. Rafi Tabassum Sahib zegt dat de overledene elke zaak van de Jamaat als zijn eigen verantwoordelijkheid beschouwde en telkens wanneer hem een taak werd toebedeeld, hij het vervulde. Niet louter als een verplichting, maar als een daad van aanbidding. Stiptheid, planning, verantwoordelijkheid en oprechtheid behoorden tot de meest opvallende kenmerken van zijn karakter. Een eigenschap van de overledene was dat hij altijd op zoek was naar nieuwe manieren om de leden van de Jamaat te onderwijzen, op te leiden. Hij hechtte veel waarde aan de morele en spirituele vorming van de jeugd, de kinderen en de ouderen. En dit is een zeer belangrijke en essentiële eigenschap die een missionaris zou moeten bezitten. Een andere opvallende eigenschap van de overledene was zijn grote oprechtheid. Hij diende onbaatzuchtig en maakte daar nooit ophef over. Hij was niet iemand die roem zocht, maar streefde hij juist naar de tevredenheid van Allah de Almachtige, waar ook hij aangesteld bleef. Hij zich inzette voor de dienst aan het geloof. Hij leerde kinderen de Heilige Koran met de juiste uitspraak te reciteren en deed dat met grote liefde. Veel kinderen waren zijn leerlingen en zij denken met veel genegenheid aan hem terug. De volgende vermelding betreft Yaringana Momini Sahib uit Burkina Faso. Hij was de zaim van de Majlis Ansarullah in zijn regio. In juli, terwijl hij op het land aan werk was, openden terroristen het vuur op hem en hij stierf als martelaar. Voorwaar, wij behoren aan Allah toe en tot hem zullen wij terugkeren. Hij bekeerde zich tot de Ahmadiyyat in 1989. Hudud Sahib, een missionaris, schrijft dat de martelaar een buitengewoon oprecht persoon was die een diepe liefde koesterde voor de Jamaat en het Khilafat. Hij koesterde een vurige liefde voor de Heilige Koran en sterke verbondheid met de moskee en bijzondere bezieling voor de erendienst, gehoorzaamheid aan de Khilafat en dienstbaarheid aan de Jamaat. Evenzo verklaart Abdullah Jahangi Sahib, een plaatselijke missionaris, dat hij zeer moedig en onverschrokken, oprecht, rechtschappig, toegewijd aan de eredienst, goedhartig, sociaal, terughoudend in zijn woorden en een uitstekende werker die het kalifaat lief had en gehoorzaamde. Hij was vaak de eerste die bij de moskee kwam en daar zat hij dan de Heilige Koran te reciteren. De plaatselijke missionaris verklaart verder dat wanneer hij langs zijn huis liep ten tijde van de Fajr, hij hoorde het geluid van de Koranrecitatie van binnenuit komen. Abdurrahman Sahib, de regionale voorzitter van het gebied, zegt dat telkens wanneer hij hem opriep voor de Jamaat, ondanks zijn hoge leeftijd, hij zelf kwam en zijn kinderen meebracht wanneer er wakariyamal te doen was. Hij zorgde ervoor dat hij elke jalsa en ijtema bewoonde, zelfs als hij zich niet goed voelde. Nam hij nog steeds deel aan de programma's van de Jamaat. Amin Baloch Sahib zegt dat hij ook in de buurt woonde en wist dat hij zeer regelmatig financiële bijdragen betaalde. Ook respecteerde Balbo Sahib, een plaatselijke missionaris, dat hij zelfs nog een dag voor zijn martelaarschap contact had opgenomen over zijn financiële bijdragen en zijn bezorgdheid had geuit over de betaling daarvan. Hij was doorgedrongen van de geest van de dienstbaarheid aan de Jamaat. Dit zijn precies de eigenschappen die iedereen over hem heeft genoemd. Hij laat 2 weduwen en 13 zonen en dochters achter. Mogen Allah de Almachtige hem vergeven en genadig zijn. De derde vermelding betreft de gerespecteerde Yahya Soumare Sahib uit Mali. Ook hij is onlangs op 32-jarige leeftijd overleden. Voorwaar, wij behoren aan Allah toe en tot hem zullen we terugkeren. Ook hij is een martelaar. Door het terrorisme van de omstandigheden in Mali al enige tijd moeilijk. Yahya Soumare Sahib diende in het leger en was gestationeerd voor een militaire dienst in het dorp Anefis in de regio Gao. Naar verluidt was het op 4 juli slecht weer en er waaide een harde wind. Op dat moment vertelde hij zijn commandant dat hij zou gaan kijken hoe het met de soldaten ging die dienst hadden. Toen hij naar buiten ging om te kijken hoe het ging met de eenheden die patrouilleerden tegen de terroristen, vielen de terroristen aan en tijdens deze aanval viel Yahya Sahib als martelaar. Er staan over hem geschreven dat het leger had besloten om hem te bevorderen op 22 september, de onafhankelijkheidsdag van Mali, en
dat hij ook een eremedaille zou ontvangen. Ook zou hij worden overgeplaatst naar een grote stad. Maar voordat dit kon plaatsvinden, stierf hij de martelaar dood. Zijn broer Fodi Soumare zegt dat Yahya Soumare in 2022 de Jalsa bijwoonde. Tijdens de Jalsa, toen hij de afbeelding van de beloofde Messias al-Islam zag, werd hij overweldigd door emoties en voelde hij een opmerkelijk gevoel van vrede en rust. Tijdens de Jalsa, na het beluisteren van de toespraken en de literatuur van de Jamaat bestudeerde te hebben, met name de vertaling van de filosofie van de leer van de islam in de lokale taal, nam zijn overtuiging nog verder toe. Het rationele en islamitische standpunt van de Ahmadiyya-moslimgemeenschap ten aanzien van de jihad had een bijzondere diepe indruk op zijn hart gemaakt. En tijdens die gezegende gelegenheid van de Jalsa Salana zwoer hij trouw en sloot hij zich aan bij de Ahmadiyya-moslimgemeenschap. Zijn vrouw zegt dat hij een voorbeeldige echtgenoot was, een zeer vriendelijke vader voor zijn kind en zorgde voor hun behoeften. Hij was een grote steun voor hen in elke moeilijke tijd. Zijn ouders zeggen dat hij een relatie van grote liefde en respect hen had. Hij meldde regelmatig met hen om te vragen hoe het met hen ging en in hun behoeften te voorzien en probeerde alle moeilijkheden die ze ondervonden weg te nemen. Hij was een zeer gehoorzame zoon, de verantwoordelijke missionaris in Mali schrijft. Een vrolijke en aangename jonge man was, die regelmatig vast en gebeden opzegde, attent tegenover mensen in nood, een uitstekend voorbeeld voor zowel zijn eigen volk als anderen, trouw in het onderhouden van familiebanden en een rechtschapen en oprecht persoon. Hoewel hij pas bekeerd was, had de overledene een buitengewone toewijding, diepe verbondheid, eerbied en ware liefde voor de Ahmadiyya-moslimgemeenschap. De beloofde Messias islam en de kalifen, zijn vader was geen Ahmadi, maar na het martelschap van zijn zoon, toen hij de vriendelijkheid zag die de Jamaat toonde en de manier waarop de Jamaat alles regelde, was hij diep geraakt door de medeleven. Hij had zich al verdiept in religie en hij zei dat de waarheid van de Ahmadiyya hem nu duidelijk was geworden. Om deze redenen besloot hij zich bij de Ahmadiyya aan te sluiten. Vervolgens wordt de gerespecteerde Sirajul Haq Qureshi Sahib genoemd, die werkzaam was als Naib Afsar Jalsa Salana Rabwa. Ook hij is onlangs overleden op 86-jarige leeftijd. Voorwaar, wij behoren aan Allah toe en tot hem zullen wij terugkeren. Door de genade van Allah was hij een Musi. Ahmadiyya deed zijn intrede in zijn familie via zijn grootvader, Hazrat Mia Kutubuddin Sahib, die een metgezel was van de beloofde Messias islam. Hij had in een droom gezien dat de beloofde Messias islam was verschenen. Daarop ging hij naar Qadian en zwoer trouw aan de beloofde Messias islam. Ook zijn grootmoeder was een metgezel van Allah de Almachtige. Zegende zijn grootvader met twee zonen, Qureshi Fazle Haq Sahib en Qureshi Abdul Ghani Sahib. Beide zonen waren zeer toegewijd aan de dienst van het geloof. Ondanks dat ze zich bezighielden met zaken, stonden ze te alle tijden klaar om het geloof te dienen. Ze speelden ook een belangrijke rol in de ontwikkeling en de bevolking van Rabwa, vooral toen de zoektocht naar water begon. Toen werd er het werk van installeren van handpompen en soortgelijke voorzieningen aan hen toevertrouwd. De grootvader van zijn moeder zeide van Qureshi Sahib, Molvi Mohammed Usman Sahib, was eveneens een metgezel. Tot voor kort was Sirajul Haq Sahib werkzaam als Naib Nazir en Naib Afsar Jalsa Salana. Hij begon enkele jaren geleden met de regelmatige dienst voor de Jamaat, ongeveer 15 of 20 jaar geleden. Daarvoor was hij werkzaam bij het ministerie van Onderwijs, waar hij les gaf aan verschillende hogescholen. Hij gaf ook les aan de TI College. Sayyid Qasim Ahmed Sahib zegt dat met het overlijden van Sirajul Haq Sahib alle medewerkers van het Jalsa Salana kantoor het gevoel hebben dat een zeer meelevende en medelevende collega en oudere van hen is weggenomen. Telkens wanneer hem een taak werd toevertrouwd, voerde hij die met groot verantwoordelijkheidsbesef toe. En hij laat 2 dochters achter en 2 zonen. Een van hen is Qamar ul Haq Qureshi Sahib. Hij is missionaris van de Jamaat en is werkzaam op de afdeling geschiedenis. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en genade schenken. De volgende vermelding betreft de gerespecteerde Lawal Tayyib Sahib. Hij was een plaatselijke zendeling van de Jamaat in Nigeria. Ook hij is onlangs overleden op 30-jarige leeftijd. Wij behoren zeker tot Allah en tot hem zullen wij terugkeren. Door de genade van Allah was hij een Musi tijdens de dagen van de Jalsa Salana, terwijl de voorbereidingen werden getroffen. Voor de live-uitzending was hij zeer bezig met het repareren van de satellietschotel bij de moskee toen hij van een ladder viel en ernstig gewond raakte
Ondanks de medische behandeling kon hij het niet overleven. Hij had een zeer ernstige verwonding aan zijn ruggengraat opgelopen. Hij laat zijn ouders, zijn vrouw en een dochter ongeveer 11 maanden oud is. Hij voltooide zijn opleiding aan de Jamiatul Mubashirin Nigeria in 2018 en werd aangesteld als plaatselijke zendeling. Hij was een zeer bescheiden en actieve en een oprechte lokale zendeling. Hij vervulde elke taak die door hem, de Jamaat, werd toevertrouwd naar de beste vermogen met grote toewijding, hard werken en oprechtheid. Zijn ouders zeggen dat hij een zeer verantwoordelijke zoon was, die veel om zijn ouders gaf en hun diende. Ondanks zijn beperkte financiële middelen probeerde hij altijd voor zover hij kon om financiële behoeften van zijn ouders te voorzien. Zijn vrouw zegt dat hij naast het vervullen van zijn taken binnen de Jamaat hield hij zich in de praktijk strikt aan de islamitische leer en aan de leiding van de kalifaat van Ahmadiyya. Vanwege de uitstekende zedelijkheid, oprechtigheid en vriendelijkheid werd hij even zeer geliefd door de leden van de Jamaat als door de andere moslims en niet-moslims. Munawwar Sahib, een plaatselijke muallim, zegt ook dat hij een zeer goed karakter had. Hij had veel geduld en moed en wist anderen aan te moedigen. Al vanaf zijn studententijd had hij een diep verlangen om de Jamaat te dienen. Zelfs toen hij ziek in bed lag, ondanks zijn ernstige verwonding, ziekte en pijn, bleef hij vragen stellen over de zaken van de Jamaat en naar de morele, spirituele vorming van de leden. Mogen Allah de Almachtige hem vergeven en genade schenken. De volgende begrafenis is die van de gerespecteerde, gepensioneerde meester Ghafoor Ahmad Sahib, die woonde in Canada. Hij had ook gediend als voorzitter in een dorp in Sangla Hill. Ook is hij onlangs overleden. Wij behoren zeker tot Allah en tot hem zullen wij terugkeren. Hij verrichtte stipt de 5-dagelijkse gebeden toegewijd aan tahajjud, het vrijwillig gebed voor zonsopgang, godvrezend, sociaal, diep gehecht aan het Khilafat en altijd gehoorzaam aan het systeem van de Jamaat en het Khilafat. Hij zorgde ook voor de behoeften van anderen en bood in alle stilte financiële hulp aan sommige mensen. Hij nam het actief deel aan financiële bijdragen aan de Jamaat en andere financiële initiatieven. Hij luisterde regelmatig naar de preken en spoorde anderen aan om hetzelfde te doen. Hij had groot respect voor de Jamaat-medewerkers en toegewijde leden. Hij laat zijn vrouw achter, 3 dochters en 5 zonen, evenals kleinkinderen. Een van zijn zonen, Naim Iqbal Sahib, is de amir en verantwoordelijke zendeling van Fiji, omdat hij op het moment van de overlijden van zijn vader op dienstreis was, kon hij de begrafenis bijwonen. Mogen Allah de Almachtige hem geduld en standvastigheid schenken en mogen hij de overleden vergeving en barmhartigheid schenken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.